verstoppen altijd. Waarom verstop je, Andy? Verstoppen ze. Mama, jij moet niet. Kom Christy. Oh, kom Christy. Kom Christy. Andy, waarom bijt je hand? Ja, hij doet altijd zo. Pas op. De boot. Ja, laat maar, de boot is varen daar. Waar ga je naartoe? Kom ik. Ah. Zoveel mensen daar. This is Nederland, guys. Di Nederland. Tuh, kalau membeli alat bangunan di situ. Guys, kita lagi ada di sini, lagi test driving nih. The boat is coming. The big boat, Andy. Andy. Ja, zit een auto. The boat with the house. Oké. Papa, iedereen kijkt naar onze auto. Ja, dat is toch ook een aparte auto. Nou, kijken of er een flinke Ferrari is. Denk je niet, hè? Nee. Ik denk niet dat er E6 hier. De terras is al gesloten. Kijk. Niet op. Kijk, het is gesloten restaurant. Ja, hallo, wat is dat nou? Gesloten, alles gesloten. Nee, maar Porsche. BMW. Huh? De telefoon is weg. Hier twee Harleys. Dat is ook al mooi, hè? Zitten iedereen let opzetten.
niet naar die auto, hè, Andy? Kijk iedereen naar de auto? Man, ik stel die eerst eens fatsoenlijk af. Dan loopt die echt heel mooi. Ik zou die al wel hebben voor 12.000 euro. Hey, knap ik gewoon op, dan maak ik het 20. Ja, de sticker kost al 8.000 euro. Oh, 1000. Kijk, zag je hem? Zag je die jongen op die Ducati? Ja. Wat deed hij? Ik weet het niet. Zo. Ik heb niet gezien. Daar is zo, kijk, ook film. Heb je die Ducati gefilmd? Nee. Oh man. Welke die Ducati? Ja, die doet twee? zo, die jongen. Oh, jawel.